Biba, mescos com Jesus Cristo a Biba. Nós sabemos como cristianos, We zien als christenen, como seguidores de Cristo, als volgelingen van Jezus, nós sabemos que Cristo é nosso modelo, né? weten wij dat Jezus ons voorbeeld is. Nós sabemos que Cristo Jesus é exemplo para o nosso impossível. We weten dat Hij het voorbeeld is die wij moeten volgen. Cristo Jesus estava aqui no mundo Christus was op de wereld e ela viva a sua vida. en Hij leefde zijn leven. Ela vai de vida prometo ela abandonar o mundo. Hij ging eerst door het leven voordat Hij deze wereld verlaten had. Ao mirando o versículo de João que diz a nós, Dus als we kijken naar wat de vers zegt in 1 Johannes, tá importante para nós o aberto com Cristo a nossa vida. is het belangrijk om te kijken, terug te kijken hoe Jezus zijn leven geleid Que heeft. mas não solamente sabe Cristo a vida, En niet alleen maar weten dat Christus zijn leven geleid heeft, pero para profundamente quieto com Cristo a sua vida. maar ook diep stilstaan van hoe Hij zijn leven geleid Mas heeft. não solamente door die wat que sabe. Want alleen door hier naar te kijken, Agora nós viva a vida igual na Cristo. kunnen wij ook een leven leiden gelijk aan Christus leven. Nós sabemos Deus a palavra assim, amém. We weten dat Gods woord ja en amen is. Nós sabemos Deus não se ganha. We weten dat God niet liegt. Que nós sabemos se Deus pensa nos algo, mas Deus sabe nós por cumprir com ele. En we weten dat als God iets tegen ons zegt, is omdat Hij weet dat wij het kunnen doen. E também se abre para que tudo igual na Cristo. En daarom wil ik vandaag stilstaan bij het thema gelijk aan Christus. Igual na Cristo. Gelijk aan Christus. Agora a pergunta é como nós vai viver a vida igual na Cristo. En de vraag is nu, hoe kunnen wij een leven gaan leiden gelijk aan Christus? Pastor Rahobi dia ora ele na entende de Cristo Jesus, por passe maneira leu for de nós. Want vaak als mensen horen over Jezus Christus, kan het lijken alsof Hij heel ver van ons staat. Ou por passe maneira tipo de vida com Cristo Jesus, a vida da Cristo Jesus só por viver. Of het kan lijken alsof het leven wat Christus geleid heeft alleen maar door Hem te leven is. Camina quando você está pisando nos bons claro. Terwijl we zien van 1 Johannes 2 vers 6 dat het hier duidelijk in staat. Com esse pisa que está unido Deus. Dat degene die zegt dat Hij één is met God. Que não foi ora nós está pisando, nós está unido Deus. Dus zodra wij zeggen dat we één zijn met God, É que pensa nós com nós nester viva. zegt Hij dat wij moeten leven Mescos com Cristo a vida. zoals Christus leefde. Agora se nós para que nós vai evangelho não. En als we stilstaan en kijken naar de evangelieën, É quatro evangelho não. naar de 4 evangelieën, Na começamento do Testamento Novo, aan het begin van het Nieuwe Testament, Mateus, Marcos, Lucas, João. Matthäus, Marcus, Lucas en Johannes, É evangelista não aqui. dan kunnen we zien dat deze evangelisten Para nós mira a vida de Cristo. ons het leven van Christus laten zien. Nada ela nos mira diferente coisa com Cristo Jesus arrasa. Ze laten ons verschillende dingen zien die Christus gedaan heeft. Diferente caminho com Cristo Jesus passa. Verschillende plekken waar Hij is geweest. Sua ensinança naquela duna. De onderwijzingen die Hij heeft gegeven. Cristo Jesus, o momento não com seus discípulos. En de momenten die Hij had met zijn discipelen. E também Cristo Jesus o reagiu. En zijn reacties. Com palavra, é que nós Cristo Jesus o acto não. Het laat ons dus Jezus Christus zijn daden zien. Cristo Jesus o hecho não. Zijn daden. Se nós restaurar nossa vida, En als we kijken naar ons eigen leven, nós combinamos tudo quando nós está assim. kunnen wij zien dat alles wat wij doen, Que não é nosso acto não. dus onze daden, Tá passando ele quando tá viva de nós. gebaseerd zijn op datgene wat er in ons leeft. Tá passando ele quando de nosso coração. Gebaseerd zijn op datgene wat er in ons hart zit. Nós nenhum não nasce algo puta viva de outros coração. Wij doen geen van allen iets wat in iemand anders een hart zit. Tudo quando tá move nós. Dus alles wat ons beweegt, Tudo quando nós tá assim. alles wat wij doen, Correndo por mira de pavor. wat mensen van buitenaf kunnen zien, Na passada da ensinando e costando da viva de nós. is ook omdat dat datgene is wat in ons leeft. Que no quando de nós tá manifestar sumes de pavor. Dus datgene wat we in ons hebben zal zich naar buiten toe openbaren. Que em Cristo Jesus também. Dus Jezus Christus Se costando estava dentro do seu coração. heeft ook allemaal dingen gedaan die in zijn hart zaten. Nesse costo nós tá se costando dentro do
ons hart zitten. Assim na Cristo Jesus, tudo quanto ela paga. Zo heeft Jezus Christus ook alles wat hij heeft gezegd. Tudo caminho que ela vai. En overal waar hij is geweest. Tudo estava na passagem pelo qual tu estava entendendo. Alles was gebaseerd op datgene wat hij in zich had. Amém? Agora você chega no ponto de nos vida. En nu komen we bij een punt in ons leven Quando nós temos visa, waarop wij moeten zeggen com é sumo da único Deus, maneira de palavra da visão. dat degene die één is met God, zoals het Mas zegt, a viva, mas com Jesus Cristo a viva. dat hij net zoals die Christus moet leven. Que nós vamos formular esse versículo aqui. Dus wij kunnen deze vers formuleren Passar para nos tema igual na Cristo. gebaseerd op onze onderwerp gelijk aan Christus. Nós podemos traduzir a fórmula de outra maneira. We kunnen dat vertalen of formuleren op een andere manier. E nós podemos pensar, é suco pensa que é cristiano. En we kunnen zeggen, degene die zegt een christen te zijn, Que é cristiano, seguidor de Cristo. dus een christen, een volgeling van Christus, Of é suco a tomar decisão de seguir Cristo. of degene die de beslissing heeft genomen om Christus te volgen, Mestre actua, moet handelen of mestre hace, of moet doen, maneira Cristo a hace. net zoals Christus het gedaan heeft. Que é nos acta não. Dus onze daden, Ora nós seguir Cristo, wanneer wij Christus volgen, não tipo cambia. moeten veranderen. Não combina mais em pessoa como nós mesma. Ze kunnen niet meer zijn datzelfde als de persoon die wij zijn. Pero se nós quer seguir Cristo, Maar als wij Christus willen volgen, se nós quer estar unido com Deus, als wij één willen zijn met God, agora nossa maneira de viver dan moet onze manier van leven não pode ser maneira de nós mesmas, niet meer onze manier van leven zijn. não pode ser maneira de nós paiona, En ook niet de manier van leven van onze ouders. não pode ser maneira de mundo, En ook niet van de wereld. pero é mestre de passar arriba Cristo Jesus. Maar hij moet gebaseerd zijn op Jezus Christus. A você não passar nossa paraquedas de nós agora tua meu coração. En vorige week hebben wij stilgestaan en gekeken naar neem mijn hand. Nós disse a Deus tua meu coração. We hebben tegen God gezegd, Vader, neem mijn hand. O que está significando nós disse a Deus tua meu coração? En wat betekent het nou als we zeggen, Vader, neem mijn hand? Ora nós disse a Deus tua meu coração. Als we zeggen, Vader, neem mijn hand. Nós estamos falando de coração agora formar passar na costa do mundo. Dan hebben we het over het hart wat gevormd is door dingen van de wereld. Of coração agora formar passar na costa do nosso passarinho. Of een hart die gevormd is door de dingen die wij hebben meegemaakt. Mas nós estamos confiando que nosso coração agora formar passar na costa do nosso passarinho de vida. Want we zijn ervan bewust dat ons hart gevormd kan zijn door dingen die we hebben meegemaakt in het leven. Mais coisa negativa, Hoe meer negatieve mais dingen, coisa duro, hoe meer harde dingen, mais luta, hoe meer strijd, mais desaponto. hoe meer teleurstellingen, Então, mais fácil nosso coração está coração negativo. hoe makkelijker het kan zijn dat ons hart negatief is. Nosso coração está para virar coração carnal. Ons hart wordt dan een vleeselijke hart. Que na hora nós dizemos Deus toma meu coração. Dus als wij zeggen tegen God, Vader, neem mijn hand. Mas nós estamos conscientes que costa que não necessita de cantica. Omdat we bewust zijn dat deze dingen niet alleen maar liedjes moeten zijn. Nós estamos conscientes que não necessita de palavra. En we zijn bewust dat het niet zomaar woorden moeten zijn. Pero hora nós dizemos Deus toma meu coração. Maar als we zeggen tegen God, Vader, neem mijn hart. Quando nós dizemos Deus toma tudo quanto de mim. Dat wij tegen God zeggen, Vader, neem alles wat er in mij is. Toma tudo que está bom de mim. Neem alles wat goed is in mij. Pero toma tudo que está malo também de mim. Maar neem ook alles wat slecht is in mij. Tudo que está negativo conformado. Alle negatieve dingen die mij gevormd hebben. Mas o humano não está consciente que o diabo está passando em coisa de vida que nós não impede para não. Want we zijn er ook van bewust dat we soms dingen meemaken in het leven waar we niet eens om gevraagd hebben. Inocentemente vivendo nossa vida e vamos confrontar com coisa que nós não busca. We leven onschuldig ons leven en worden geconfronteerd met dingen die wij niet eens hebben opgezocht. E está pensando nós que Deus toma meu coração. En daarom, als we tegen God zeggen, Vader, neem mijn hart. Toma meu ser. Neem mijn ziel. Nós que pensa Deus. Willen we dan tegen God Toma zeggen, tudo reconciliando a boca mira aí. neem alles wat u kunt zien. Toma tudo minha experiência na. Neem al mijn ervaringen. Toma tudo meu sentimento na. Neem al mijn gevoelens. Toma tudo
wij gelijk aan Christus. Que me conosco igual a Cristo. Dus voor ons om gelijk te worden aan Christus. Para nosso coração tá igual a Cristo seu coração. Voor ons hart om gelijk te worden en te zijn als Christus hart. Als para nosso coração tá conectado a Cristo seu coração. Om ons hart aan Christus hart te verbinden. Tá importante para nós aqui quando tá bem de Cristo seu coração. Is het belangrijk om te weten wat er leefde in Christus hart. Kiko tá move Cristo. En wat hem toen bewoog. Kiko tá seu motivo de vida, de viva. Wat waren zijn redenen om te leven? Seu ato na de como Cristo tá piscina. Wat waren zijn daden? Waarom heeft hij deze dingen De gezegd? como Cristo reaccionar assim. Waarom heeft hij zo gereageerd? Pastor Moçaco é constantado da bini, tu a bini for de seu coração. Want wij weten dat dit allemaal uit zijn hart kwam. Que Kiko tá viva de seu coração. Dus wat leefde er in zijn hart? Nós estamos aqui door de nosso acto. We kunnen dit weten door naar zijn daden te kijken. Igual na Cristo. Gelijk aan Christus. É sua cupisa. Degene die zegt Coisa unido Deus. dat hij één is met God. É sua cupisa que tu cristiano. Degene die zegt een christen te zijn. É que nós nos mester viva, mesmos com Jesus Cristo a viva. Die moet dan leven gelijk aan het Christus leven. Que é sua cupisa que tá comigo Deus. Dus degene die zegt één te zijn met God, Mas é conhecer Cristo seu coração. moet Jezus hart kennen. Mas sabe de onde é acto da Cristo Jesus a viva. Hij moet weten waar de daden van Christus vandaan komen. De onde é palavra de Cristo Jesus a viva. En waar de woorden van Christus vandaan komen. E evangelista não mostra nós que sabe. En de evangelisten laten ons dit zien. No momento que nós lemos quando evangelista na nossa vida de Cristo Jesus. Wanneer wij